Reiniertunnel. Met veel fietsgraffiti. Het waait een beetje in de Eempolders. We zijn nu bij de Bonte Poort in de gemeente Nijkerk. En ik zit de luchtfiets. Even wat foto's opnemen. Dan gaan we straks rechtsaf met het fietspad langs de Laak richting het Eemmeer. Dus hier is het fietspad langs de Laak. Weidevogels. Erg hard in de Eempolders. Er is erg veel vogelgeluiden, kan ik hier niet opnemen. Dus. Maar het is veel te hard om mooie opnames te maken. Bijna van de fiets geblazen.